welkom bij Neet op Vreet. Marjoen, hoe volgt een journalist de rugzaak sinds Jasper S. nou al saffolle bekend is? En het wordt een heel tijd gruttere groep. Ijsziekers die geen aaien meer meenemen willen uit den Esten. En hoe prullen eerlijke visstiks, uw eigen kapitein Iglo en masterkok Albert Kooi, maken ze voor uw kleer? Want hoe prullen ze? Ja, het is heel eenvoudig. Het is ijzermeerbaars. Een beetje bloemen, een beetje eieren. Je hebt de beste visstiks die er zijn. En zo al die meesten, die krijgen eraan. Iedereen kan lekker wat eten. En okay. Echt eten. Hè? Echt eten. Echt eten. Oké. Okay. Er komt ook nog een mystery guest del, dus daar kun je ook weer om mooi rieden thuis en hier in de studio. Nou eerst rap, terug de wieken van Friesland. In het oorzoek van deze week beelden van de rugzaak Sint Jasper S. En van de rugzaak hoe het ijszieken. En daar praten we aan deze tafel via de roer. Ik begin met masterkok Albert Kooi. Want ik wil het hebben hoe die etenskandaal die het elkaar in rap tempo opvolgen. Hienstefleis in lasagne, hamburgers of in de gehaktbaltjes van de IKEA. Visstiks dat van alles mooi mankeert. En wat nog meer? Ja, wat nog meer? Dat is de vraag. Jos Krun, dit boekje. Nou ja, het is een manifest eigenlijk. Ja, eerlijker. En ja, zoener eten, maar vooral eerlijker eten. En, ja, dat zien we nu. We zien allemaal besodemieterij. Hè. We worden besodemieterd als consument. En waar ik me druk over maak als kok, want wetenschappers die leggen het ook verkeerd uit, hoe eenvoudig het is om het uit te leggen dat eerlijk eten heel makkelijk te vinden is. Maar we weten het niet meer. We worden besodemieterd. De industrie, zelfs, ik heb het meegenomen, collega meesterkoks, mijn collega's die eigenlijk het beste van het beste moeten voorschrijven, die maken reclame voor sauspakjes als dit. Wat is dit? Nou, dat is een merk wat voorschrijft hoe je sauzen maakt uit de poeder. En mijn collega's die maken hier reclame voor. En ik ga binnenkort erover praten. Als hun mee doorgaan, dan stop ik met mijn lidmaatschap om bij deze Gilde van Eerste Meesterkoks te worden. Ons eten moet echt zijn. Zo, ho, je ging nou wel heel rap. Ja. Want je bent meesterkok, zit in een gilde, de beste koks van Nederland. Ja, dat zijn de hoogst opgeleide koks in Nederland. En daar wil je uitstappen omdat zo'n man mooi doet. Wat is het, jus? Gebonden kalf? Ja, de saus met allemaal nepspul, met smaakmakers erin, suiker zit erin. Eigenlijk staat er ook heel vaak op dat het gezond voor je is. Of dat er geen suiker in zit of andere toevoegingen. En ik zeg altijd maar, als erop staat dat het gezond voor je is of dat er iets niet in zit, moet je het niet vertrouwen. Nee, maar ik vind het toch wat. Als er nou 10 is die net een goed antwoord komt, dan ben je dus net meer bij het gilde. Nee, dan, ik wil me distancieren. Ik wil opkomen voor eerlijk eten. En dat, omdat het nu bijna niet meer te vinden is, als je een supermarkt ingaat, zoek maar eens iets wat eerlijk is. Overal zit bijna suiker in. Als er geen suiker in zit, staat erop dat er geen suikers toegevoegd zitten. Maar dan gaan ze de appelsap inkoken en dan heb je ook een suikermiddel. Het eten is helemaal zoet geworden. En als ik nu eerlijk kook, een bouillon kook, een saus maak of een salade maak, zoals ik het zo meteen laat proeven, gewoon eerlijk een witte kool, een beetje yoghurt, een beetje mayonaise, die heel eenvoudig te maken is, dan heb je echte smaken. Maar als je alleen maar gewend bent aan suiker en smaakmakers, dan is de salade, de soepen die ik maak, die zijn niet meer herkennen. Vinden we niet meer lekker. Nee, omdat je het net. Want tussen jongens die komen van de stand, Hegelskwallen, ja. De jouw les. En daar zeg je dus ook. Geen troepenmarine, geen conserveringsmiddelen. Nee, binnen standen waar ik verantwoordelijk ben voor het eten. Dus zonder toegevoegd E-nummers. Alleen maar natuurlijk eten. En in het begin was het moeilijk, ook voor studenten. En duur, hè? Want dat is het verschil, zeg. Want had je nou de kernzorgen van dit verhaal. Het zit in lasagne, net in het prun. Het zit in de IKEA-baltjes, net in het zijn van, hé, de prut nou heen. Of, naar heen dus. Nee, dat is. We weten niet meer wat we proeven. En het wordt door de industrie zo gemaakt dat we het lekker vinden. Kijk, als je vet en suiker combineert, dan heb je altijd de behoefte om meer te blijven eten. Maar echte smaken, mooie zuren, eerlijke smaken, herkennen van vis. Ik heb de mooiste vis gevonden uit het IJsselmeer. Dan heb ik toch geen nepvis uit Vietnam. Nee, maar dat is wel hartstikke duur. Nou, moet je, kijk, dan kom ik tot de gezondheid van de mens en de aarde. Je moet minder dieren eten. Dus minder vis, minder vlees, maar wel de beste kwaliteit. Nee. Dus als we altijd gewend zijn aan die biefstukken van 200 gram. Daar moeten we vanaf. Mijn stelling is 80% groente en 20% dieren. En dan de beste kwaliteit die in onze eigen regio, hè, IJsselmeer, de Wadden, de IJssel, de Friese meren, alles. We hebben fantastische mooie dingen. Kokkertjes uit de Waddenzee. Waarom moet ik dan tonijn uit de andere kant van de aarde halen? We moeten eten van dichtbij, onze eigen regio, en zelf koken. We moeten tijd maken. Ja. Want dat gaat op principe 1
is cultuur. Lekker thuis, mooie spulletjes maken, eerlijk met vrienden eten. Dat is de basis. Ik begreep het en jouw kind dat ik heel makkelijk zei, want jou hebben de middelen om het te doen. Jouw kind zelf eten sieren. Er zijn een heel soort gezinnen die denken, nou, good cape. Ik wil dat gauw die lasagne in hebben. Het zit op dat het zoen is. Waar is nou de schuld? Ben wij dat als consument? Nee, of is dat natuurlijk niet. Wij als consument zijn door de industrie en door de supermarkten dom gehouden. Wij weten niet meer hoe het moet. Dus wij hebben geen tijd om te koken. Dus je gaat kant-en-klare maaltijden maken. Maar als je s'avonds lekker televisie te kijken of je bent met vrienden een glaasje wijn aan het drinken, zet er lekker een beetje bouillon op. Een echte mooie soep maken kost net zo lang als je uit een pakje haalt. Als je zaterdag de auto gaat wassen of je gaat naar het voetballen, zet je 's morgens even de kipsoep op. Je komt terug, je doet door een zeef, je hebt soep. 1 minuut. Mayonaise, zoals we het altijd op standen maken, is 2 eitjes, een staafmixertje. Ik maak sneller mayonaise dan je in de winkel kan kopen. Maar we moeten tijd maken. Wij als Nederlanders moeten tijd maken voor eten. En dat noem ik cultuur. Cultuur waar we nu over praten is vaak musea, de subsidieregeling en dat soort dingen. Goede restaurants worden nooit gesubsidieerd. Maar je zou thuis meer tijd moeten maken om eerlijk te eten. En organiseren. En dan is het fantastisch. En dan laat ik zo meteen zien hoe eenvoudig het is om een fantastische witte kool te laten maken. Dan krijgen we heerlijke echte visstiks. Net van u te vriezen. Had je nou een conclusie, Loekemat, uit al die schandalen die het nou komen? Kan dat ergens ook nog voor u wat goeds op smieten, uiteindelijk? Nou, ik denk dat de kennis is gewoon het belangrijkste. Op het moment dat mensen iets beter weten wat er is. Kijk, als je weet dat tomaten niet in de winter kunnen, en we gaan met z'n allen een keer geen tomaten kopen, dan zegt Albert Heijn een keer, daar is geen vraag meer naar. En dan gaan we terug naar de eerlijke producten. En daar moeten dus we een opstorm. Ja, natuurlijk. Ja, zou het jou de tease die ze ik dan zullen tussen al die meeste koks? Ja, maar dat ga ik ook vertellen. Maar daar moeten ze voor staan. En waarom doen ze dan dit soort dingen? Hoeveel is het je wurg? Alles is mijn leven. Ja? Jouw zei ze daarnaast zijn echt je lippen kapot. Ik vind dat ik als kok en niet als wetenschapper op moet komen voor eerlijk eten. En dat doen we niet meer. En zometeen weten we niet meer wat echte smaken zijn. En dan bepaalt de industrie wat wij op tafel krijgen. En dan zie je nu aan de schandalen. Ja. We zitten hebben over die vogelsterren en die eikers. Vind die lekker, trouwens? Ik heb nog geleerd in de toprestaurants waar ik werkte, waar we dat als traditie altijd de eerste gasten, altijd het eerste kwart of de kiwi-ei gaven met een klein beetje selderijzaad. Fantastisch, mooie traditie. Zullen we het even hoe de lip maken? Want het weer weer een enerverende week, hè? Het weer even spannend, hè? Maar de rug, de bepaalde tiers die dat het toch weer mooi, de ijsziekers maaien van Utah weer op jacht naar dat eerste lipai. En lang kwam de kritiek op deze traditie van Boeten Artink om het Fauna Stichting. Maar om deze tafel een man die het van binnen de kritiek jouwt en zei het van het is eigenlijk net een traditie meer. Geert Rijstra, je bent de bestuurslid van de Vogelwacht, De Pijn en Nijgeer. Klopt. Je hebt een stikskreun waarin je flink de biezen trochelling maar die traditie van je. Waarom wil je jou ophouden met het pakken van de aaien? Nou, in feite om verschillende redenen. De eerste reden zoek ze van stop je direct met het juridisch gevecht in de faunabescherming. Ten eerste bespaart dat een plutte tiert, jild en argoage. En ik denk dat het ook beter is voor het imago van de BVW. In tweede plek, maar uiteindelijk is het vrije veld wat wij waarom. Wie ben in Nederland en goed om al je regels te bedenken. En in feite mij zeiden van waar mogelijk schaaf alle regels en beheiningen af om het veld weer in te gaan. Maar dan, had je dan een nesjevine? Nou, dan zou ik zeggen van begin voordat met een nijswarg. Net pakken dus? Nee, net meenemen. Je kent natuurlijk altijd nijdenken hoe tussenvormen. Bijvoorbeeld het westerelement houdt dat erin. Maar begin in principe voordat met een nijswarg. Want het gaat drieën min met de liep en met name de grijdevogels. Ja. En als vierde plek zou ik zeggen van, kies nog een keer echt van de grijdevogels. Want wie had er beloofd, ik ging eigenlijk miljoenen in om. Jode Dijby werd in het nijs van zowel een pleersmeisje, kostte 12 miljoen. Ja, dan denk ik van, ja, waar ben je nou met waande? Ja. Hey, Elke, dat heeft heel vaak ik bij die zaken zitten van het ijszieken. Heeft het al vaker zo'n ijszieken gehad? Niet dit soort? Nou, net zo vaak, want in de regel hebben we dan aan de linkerkant de faunabescherming in de persoon van Harm Niesen. Die kennen wij intussen alle keer. En de kwade genius, als we dan vanuit het eigenpunt van de Vogelwacht, aan de andere kant hebben we dan vaak de provincie zitten en de BFW. Nou, wat jou ik al zei is, ja, die strijd die wordt al jaren en om een periode zitten we daar weer. Kost een handvol geld. Aan de andere kant, ja, daar is uw rug staat ik op rug. Bij mij is uw rug helje en als we dat uit krijgen, kunnen we naar de rugbank. Zo, ik ben als verslaghouder officieel objectief, dus ik zal me ook net al te volle uitlitten. Hoe wat nou gelijk had, maar liet ik wel zeggen van een vogel leidt een aai net van neer. In die zin,
Ik kan me net komen. Ik kan me net voorstellen dat een vogel, en dan in dit geval een lip, zo rationeel is dat hij denkt, ik lees eerst een peer aan voor de vogelwacht. Die worden toch peek, dus dat maak ik even de drama, dat maak ik even doorheen stappen. En dan, als het dan in april is, dan komen de stokjes en dan lees ik de echte aan. Dus dat kijk dan wel zitten, maar elk mens kan dat zitten. Maar verder neem ik geen standpunt in, maar elke keer weer naar de rechtbank. Nou ja, want dat is wat ik wat je zegt, hè? Want je hebt een eidoosje mee. Althans, dat zou je niet, ik neem even een eidoosje mee. Die lezen die eikers. Je zou, ze staan gewoon een kostje die aan, haast een tientje het stik. Laten we ze pakken. Dan haak ik het over net alle berekende kosten. Als je uitgaat van de kosten van wat de BVV in feite betaalt je maar voor deze aaien, de lezen fjouwer, dat is omrekenen €40. Ja. He, we had over proceskosten €22.000 per jaar. We had over de administratiekosten wat betreft de registratie €22.000. En we had vooral mee nog een systeem, ik nog een keer €15.000-€16.000. Ja. Dat moet wel opgebracht worden door alle leden van de wachten. Ja. En de BVW is een geweldige organisatie, maar een heel prettige vrijwilliger. Ik denk een van de grootste vrijwilligersorganisaties die in Friesland besteedt. Maar ja, je moet die afleiden als je die kosten meisje wil. En dan kan je een heel prettige orde goede dingen voor doen. Ja. Maar hoe wil je het dan wel? Kun je dat een kern achter zeggen? Hoe jou het dan zorgen? Misschien hoe trai je hier dat het dan, dat er dan weer een rugzaak komt? Hoe wil je dan? Nou, ik denk dat de partijen nou die moeten gewoon gaan werken om te zien van hoe kan je die graaide vogel inderdaad behouden. Want het jet inderdaad bij het landschap, het jet bij de zeewel altijd veel. Maar ik wil praktisch het veel team, Marjo. Dan zou ik zeggen van begin volgens mij de Nijsvarg. Maar je vindt jou een prachtige huikers. Ja, een letterlijk en een baan erin. Dan maak ik een foto en dan zeg ik van dit winnen ze en ik laat ze lezen. Ja. Je ik het loon in West? Nee, ik moest naar Squallen. Ja. Maar had je nou komende jaar, het zal nog even een paar dagen worden, denk ik, voor het eerste. Ja. Had je nou de eerste vinden, wat doe je dan? Nou ja, so, dat is iets wat ik kan zeggen. Die kan ik een oorgangssituatie creëren. Zeggen van, nou ja, we houden het beste element erin. Dan houdt dan het stukje traditie. Want je moet je afvragen, wat is traditie nou eigenlijk? In mijn optiek is traditie dat we verhinderen van je gaat uit huis, waar je komt van je werk of van Squallen en je denkt van, ik ga het loon even in. Mm-hmm. Nou, wat is jouw het probleem? Je kan het loon in, maar je moet een ijsziekerskaart hebben. Je moet een Nijszorg verrichten. Op elke hoek staat zowat een AED'er of een politieagent. Je moet je legitimeren. Op het moment dat je een AI vindt, dan moet je sms'en en registreren. En dan komt het bij een systeem. Daarna wordt het geregistreerd. En op het moment dat de teller op zijn toeren staat, dan is het einde verhaal. Ja. Als je daar objectief en met afstand even naar ziet, dan denk ik van, is dat traditie? En je min optiek net. Nee. Dus dan een fotomatchie en lezen litten. Ja. En hopen dat het weer goed komt. Ja. Jan Matjoen, het gevuchtoon bij de BVW. Het is een eerlijkse gekomst. Jo, breng je dit nou Jinnevaren? Ja. Doe je er nog onder binnen? Want ik weet net. Ja hoor, dat, ja? Ja. Je bent net ben al je naartoe, meisje, dat komt wel goed. Ja. Ja, maar hoeveel heb je mooi? Om even natuurlijk iets. Nou ja, is het zo dat ze bij jouw achterban zeggen ja? Dan gaan we naar heen en zei ze het maar? Je hebt een groep die is echt fanatiek nog, die wil het liefst rapen. Maar als je neigt, er zijn 6.000 aaien te ziekje. Er zijn 4.000 Nijszwarkers die legitiem een aai op ziekje maaien. Nou, je kan rekenen, 6.000, 4.000, dat betekent 1,1 aai per persoon. Nou, dan moet je voorstellen dat elke die gaat veld in, die vindt 15 aaien, dan binnen 15 oren, die kan niks meer vinden. Nou, daar hebben we mee te krijgen. Dus waar gaat het dan over? Nou, je moet de Joen even hoe knokken. Ja. Succes, want we gaan verder maar de vaatzaak, Vaatstra, nou in ieder geval de ruchtzaak. Want de proforma zitting van de zaak Vaatstra wie deze week een groot mediaspectakel. Mijn collega Auke Selmerus, die wie een van de 12 journalisten die bij de vertochte Jasper echt S in de zeil zitten mochten. Tred je niet lang het hij die zaak volgen opgevoerd. En het liek het nou dat maar de rugzaak op 28 maart der een einde komt. Auke, mooi dat is de best. Ziest ik bij de collega's van Paul Witteman. Die doen echt van alles van die witte. Wat ik belangrijk vind is, we weten al een heel soort. We weten haast alles wat er gebeurd is op die jongen. Wat is nou die belangrijkste vraag nog? Nou, het waarom. Het waarom, waarom had hij dit dien? Hij had al in de gesprekken met zijn advocaat, had hij al ongeveer dat hij dat echt net weet. Hij weet alles nog heel goed te herinneren, dat het hij echt zijn. En op grond van de rapportages van de deskundigen die hem onderzocht hebben, dat is dan een psychiater en een psycholoog, kun je echt constateren dat hij inderdaad een heel soort herinnert. Maar hoe het waarom, ja, dat is toch de vraag, waarom docht zo'n man? Maar hij heeft wel gezegd dat hij het net weet.
Hij had dat zijn, maar goed, zo, dat is, hij had dat zijn, maar goed, dat had de advocaat u verteld. Zo, dan maar net verjeerd had een advocaat onder het praten is, dan kerst hem leeuwen, dat maakte ik vooral dwan. Maar de advocaat heeft maar één belang. En dat is zijn cliënt. Dus maar als een fatsoenlijke man deel zetten, hè, wat gebeurde. Ja, en dat, daar is hij aardig slagen. Want dan kun je je voorstellen dat vanuit daar een soort van imago ontsteert omtrent deze man het beest van Oudwoude. Want zo, de koppensnellers in Den Haag of bij de Telegraaf, die zien bij wijze van spreken al kleren om dat in te typen. Jan Vlug had natuurlijk, zo, die had een bekende vertochte hoorn. Die wist na 10 minuten al, oh, ik heb een cliënt. Die het bekend. Dus die had op grond daarvan een hele strategie deelzet. Hij wie ik heel iepen. Het wie zelfs zat dat hij opkwam voor de familie Vaatser. Mm-hmm. Wat heel opmerkelijk is, want dat is dan de oren kant. Dus hij had een hele strategie. Had hij uitstippelen. Uiteindelijk bij Nieuwsuur, daar wil hij zijn verhaal vertellen. Had hij hem deelzet als een fatsoenlijke man die iets vreselijks dingen had. Ja. En ontnota. Maar dat is dus het beeld wat wij van hem hebben. Wat hoopt dan nog dat er uitkomt in deze zaak? Want ja, die waarom vraag, oké, maar is het nou nog voor een journalist, Bigliks, zoals daar, daar is dat altijd in volgen. Wat is er nou nog om die komende dagen, misschien als er die rugzaak, bij die rugzaak? Oh, die rugzaak is tierig interessant. Ja? Absoluut. Want je wil weten van hoe is het nou gebeurd. Hè? Hij had wel tajoen, hij had mij geweld haar in de grijden twongen. Maar je wil ook weten van hoe is hij van huis gegaan. Hoe is dat gingen? Is hij maar waarom is dat nog interessant? Nou, dan kun je het verhaal plaatsen in die nacht. Er zijn ook nog fiestevolle vragen en daar willen wij antwoord op hebben. En wat ook een belangrijk antwoord is, waar we met z'n allen op zitten te wachten, is tretje hier. Een geheim. Hoe bewaar je tretje hier een geheim? Hoe doe je dat in een gezin met een vrouw en 12 ben? Want daar op ons sluit hier is een interview met Bilker, de burgemeester. En die zei dat er toch wel wat verroren wie ik bij de vrouw. Hè? Want die vlucht die vertelde, zijn vrouw had hem toen nadat hij bekend was, had hij hem toch weer ontkroept. En dat wie een vrij liefdevolle verhaal is, zei die vlucht. Ik jij er toch wat oors bij Bilker. Die zei van nou, het begint toch eigenlijk bij dat gezin wel te spelen, die tretje hier. Ja, dat is wat tussen de regels stroom misschien, maar dat is een moeilijk speculeren. Zeker als het gaat om zulke gevoelige zaken. Zo, de maas net vergeten dat die eerste ontmoeting toen in de feestnis, dat we na een beperking van een paar weken. Dus het eerste wat er dan gebeurt tussen een man en een vrouw die elkaar zo lang mist hebben, dat is natuurlijk iets, dat het iets liefdevols. Zoals je zocht elkaar weer. Zo, dat er wat gebeurd is en dat hij wat dingen heeft, dat zal bezinken matten. En, zo, en ik ben geen psycholoog of psychiater, maar dan kun je je voorstellen dat dat in een gezin erin hakt. En dat dat misschien ook wel eens alle kanten op zit. En dat het de ene kant is, de ene keer is van ik zin hem terug dik en dun steunen. En de andere kant is van, goh, wat heeft nou die, verdorie, ik liet die vallen. Dus ik ben ook bezig met een boek over de gevangenis hier. En dat zorgt ook dat sommige gevangenen, die zorgen die familie nooit weer. Want die familie liet ze vallen. Mm-hmm. Aan de andere kant ben er ook mensen die ze altijd een steunen, altijd een bezoek komen. Het zijn ingewikkelde processen en waarvan je hoopt dat je jezelf nooit mee meidt. Ja. Van jezelf, persoonlijk zie je het in die cel, dat weer vrij uniek. En elke keer die het ertoe zeggen, niet in je eigen en wat. Maar, en wat is het voor idee van zo'n man? Wat wie nou die idee, als toch jongens op bed lag, toch van wat zou dit voor type wezen? Wat is het ook voor idee van de dieter? Ja, zo, nou tret je hier, hij op een gegeven moment een beeld van een man die soks docht. Nou, maar net een concreet beeld. Wol van dat het in elk geval een grutte en een sterke man is. Een imponerende man. In die zin van ja, omdat het een gruwelijke daad is, dan heb je er ook iets bij. Dan moet een postuur wezen. Dat is in elk geval grut en grutte hon. Mm. Maar goed, ik zit al zo lang in de rechtbank verslagjouwing. En ik kom zo vaak in de bias. Dat ik daarvan al op ben, zeg maar zussen. Maar toch wie het een schrik, wat hoest op zich? Nou ja, vooral dat hij zo liets en tenger wie. En dat wie ik zelf, een man uit de heide, werd ik nog even mee sprutsen. Die zei van, jongen, die hier Marianne Hassel onkennen, zeg ik me sissen. En de leider van het eerste recherche-team die vertelde me letter van, goh, hebben wij tretje niet zocht naar dit baaske. Nou, apart, een boerke, zet Bouke Vaatsen. Maar dat jouwt ik er aan dat wij dus het net, wij willen graag dat vangen in een beeld. Maar dat blijkt dat dat net gewoon net klopt. Nee. En dat wie ik de verbijstering in de rechtszaal bij iedereen. Okay. Hey, daar heeft natuurlijk een heel soort contacten in deze zaak. Bestaat er nog een kans dat wij iets te jaren krijgen van de vrouw van Jasper S? Bist er maar een goal? Ja, ik ken dat misschien net al te volle oezes in het Iepenbier. Maar natuurlijk beziek je ook van die kant het verhaal te jaren. Maar dat is dreig.
Dat is dreig. En daar moet je ook respect voor hebben. Maar hebben we nog iets in de pipeline waarvan wij denken, ja, dit komt toch ook, hier komen we hebben een naaie lucht op de zaak? Ja, laten we zeggen dat ik net stil zit. En wat er nog komt, dat weet ik al een keer net. Nee. Maar we doen goed best. Okay. Heren, tegen dank voor je komst. Hij laat je voor, hè? Zullen we gewoon eens even machinaal prullen? Ja, dan beziek ik de onderkondiging dat de minuut er is. Dat gaat door de oeval. En dat we nou de mystery guest instarten. Ja, dan neem ik even een hapje. Ja. Oh, goed. Ja, Oké, de bedoeling is dat er nou mensen kunnen vragen stellen in het publiek. Stel eens een vraag. Ben je een man of vrouw? Ja, ben je een vrouw? Ja. Zit je in de muziek? Nee. Ben je al werkzaam in de landbouw? In de landbouw? Nee. Zit je in de sport? Ja. Nou, sorry. Heb je een idee trouwens, jongens? Hè? Ja, mooi zo. Kom je uit Friesland? Ja. Door jong Redrien? Ja. Oh, jongens, heb je een idee? Wat zeg je? Antoinette de Jong? Wacht even, ik zie wat. Heeft er wel eens stage doen bij de omroep? Ja. Ja? Wielke Kramer? Ja. Ja. Nou, zeker. Ja. Ja. Hoi. Nou, kom verder, wat leuk. Ja. God, we moesten wel even zwitten, hè, machine al hier. Nou, hè. Vaak wist ik niet meer op televisie vanzelfs. Nee, vergane glorie. Ja, maar ik heb wel maar die werken. Ja. Leuk. Wat doe je eigenlijk nog in? Dus nog wat in de media? Nou, ik schreeuw nog een beetje. Dus we willen inderdaad nog steeds in de raidreaderswereld. Dus daar bloek wat dat betreft. Waarvoor? Voor het bladschaatsen.nl. Dus, wat schroef dan? Stikjes hoe raidreaders. Ja, doe toch wat heen. Wat is die laatste stikje? Over het kuinsrieden. Het is net meer echt mijn ding, maar het weer wel interessant. Oké. Ja. Wist het principe je een beetje van? Nou, ik mag draaien ook. En dan, ja, maar draaien, dan komt er een vraag uit die heb ik zelf nog bedacht en dan kan alles wezen. Ja. Nou, zit maar draaien. Dus jou mag wel een flink draaien. Okay. Nou, dit is een witte vraag. Ja, oké. Het is een illusie om te denken dat er in de retreat vanuit geen doping bloed wordt. Ja, dat kan wel een illusie wijzen. Maar ik dacht het wel. Wat is het? Ik dacht het wel. Ik denk er wel zo over. Oh, oké. Ik dacht het wel. Ik denk het wel. Ja, nee. Nee, ja. Ik denk er wel zo over. Ja. Ja, heeft er wel eens naast een Oost-Duitse riem mooi snor? Ja, nou ja, inderdaad. Nou ja, als het dan Sasa is, dan is het inderdaad wel weer. Ik zie inderdaad een famke uit Roemenië. En nou, we praten op een gegeven moment met Maya Koor. En toen praatte ze krek zoals ik ze krek. Ja? Maar ze stem? Praten, zo. En toen dacht ik, oké, dit is net heel vrouwelijk. En wie is ze goed? Nou ja, ze wie net zo goed. Maar dat wie ik nog wel wat jammer. Dus, ik had een broek doping. Ja, en dan heeft ze een hele zwiere stem. Ja. En, maar ja, nee. Maar via daarnet, want er wordt nou natuurlijk die hutfietsjes lezen onder vuur. En ik ben wel meer nam neemt ik in de retreat world, vooral de man en zo. Maar ja. Pechstein. Ja. Ja, van Pechstein bloed altijd een beetje een apart verhaal. Want die heb ik een ziekte of, nou ja, goed. Het is gewoon heel lastig om te bepalen. Ik weet alleen nog van mezelf. De kerst altijd die zelf wist was nimst of was net nimst. En daar kerst op vertrouwen, als je van een oor kerst toch nooit wieten. Nee. En ik wiet alleen nog van mezelf, van UTT, dat ik dan nog inderdaad lange baan riet. We worden zoveel gecontroleerd. En zeker voor de rederies zoals Sven en Irene. Die worden zo verschrikkelijk volle gecontroleerd. Dat altijd ze het bruiken. Nou, dan jou ze te dwang, want dat is En als je nou een tip krijgt, hè? Van 12 verschillende bronnen, die bevestigen dat Groene Volt dat hij doping broekt heeft. Ja. Zegt dat dan die schaatsen.nl? Nee, zo screw ben ik dan ik maar net. Maar en dat denk ik dat ik daar nog wat tegenbij stier. Maar ja, en. Maar dat is toch nice? Dat is wel nice. Ja, ik zoet er misschien wel wat met warm. Maar of ik het zelf opschreeuw, dat weet ik net. Maar okay. De kerst het altijd wel, moest het wel het maatje kennen, ja. Denk ik. Oké. Deze discussie draait. Ja, voor. Precies. Misschien krijgen we nog wel leuke persoonlijke vragen. Nou, dat is wel wat, hè? Dan weer, ik zal even zien. Door wie is het nog maar 21 jaar en doe waar stredden in Hamer bij het EK Allround. Hoe kan het dat je dan nooit meer bij de absolute vrouwtop je hebt haast? Ja, dat is, ik heb inderdaad een carrière die het zag. En inderdaad, mijn hechtepunt wie trouwens op een WK in Hamer. Oh, WK aan. Ja, okay. Ja, een oorheid, dat maakt niet vragen. Ja, precies. Ja. Nee, maar inderdaad. Ja, daarna is het inderdaad nooit weer echt zo goed geweest als toen.
Ik heb wel mij die nog mijn weken afstand. Dus, hoe kan dat dan? Ja, lastig om te bepalen. Ik weet wel dat ik op het lijst ook het mentaal ik echt best wel zwier kreeg. En toen ik naar dat WK, toen kwam ik in een oorteam. Maar echt wel de beste van de wereld, zoals Gianni Romme, Mianne Timmer. Best wel intimiderend ik. Ja? Ja, vond ik wel. Hoe dan? Nou ja, daar ben ik gewoon onderdeel van. Daar ben je eigenlijk zelf heel goed. Maar zijn we hier natuurlijk nog volle beter. Dus ze is echt sinds op of zo? Ja. Dan moest ik inderdaad eerst wel even inritsen. En dat vond ik toen best lastig. Maar ik wel weer heel cool. Of zo. Ja, want het is iets van een routine. Heeft alles ja. Waar het hek is. Dus de soest eigenlijk beter worden, Matten. Ja, nou maar ja, ik wil beter. En dus ik plaats wie toen ik kreeg voor de Olympische Spelen. Kreeg net, bedoel ik. Mm-hmm. In principe wie ik plaats, maar toen mocht ik in mei. Maar dat is natuurlijk wel lastig. En zeker om dan de night te bepalen van, ja, bij het terug lukt het nou al een net. En ik denk dat ik het mentaal toen wel steeds weer kreeg van, waarom lukt het net? En dat is dan een soort van twijfel. Okay. Heeft er dan ook achteraf speed van? Nou, speed van weet ik net, maar ik denk wel dat er ergens in mijn carrière wel meer uit te hellen wie dan dat er uiteindelijk uitkomen is. En dat vind ik wel jammer. Oké. Nou, dan mag je draaien. Hoogst nou ik op een joker? Nou, dat maakt het net zo uit, denk ik. Oh. Nou ja, het mag wel. De oerstap van topsporter naar verkeepster in een kleinzaak, dat heet een nieuwe poortje oerwest. Ja, nou ja, goed, het is eigenlijk wel wat geleidelijk, Ronjer. Maar de grootste oerstap was voor mij dat ik zwanger was. Dus, ja, dat weet ik wel. Ja, dat weer hier. Ja, net als het hier was, net als mij. Wie is het al? Ja, hij had wel hele blonde krul. Nee. Nee, maar dat was de grootste oerstap. En toen is het eigenlijk, dan moest toch wel nadenken over een maatschappelijke carrière. En ja. Een vriendin van mij had inderdaad een bennenwinkel. En daar werk ik in. En daar werk ik staan. Oké, leuk. Lekker, ja. Maar al die liedse dingetjes. Ja, precies. Vrij duur binnen, weet ik uw ervaring. Ja, klopt. Ik maar nog, het is altijd een uitverkeep. Hey, maar, want dat vind ik nog wel eens keer. Wat verzin jij eens als je een professionele retriever bent? Vroeger? Ja? Ja, die vraag die had ze vroeger ook wel gesteld. Wat verzin ik toen? Ja, een gewone normaal maandsalaris. Wat is het? Minimumloon? Ja, dat is net een ton. Ik zeg die pakken. Nee. Oké. Okay. Nou, dan vind ik het net spectaculair. Nee, ik weet net. Ik denk je krijgt een Ferrari zo nee, mee maken, nee, maar dat. Nee. Maar die is joker. Yes, die joker. Nou, dat benauwd. Is nog yes. Was een oren? Ja. Domme. Dan moet je zelf ook wel even zien. Oké. Had je hem hoes in de brons zit, welke medaille pak je dan als eerste? Met het huis van die houten mem in de brand verleden. Lees je dat? Ja, dat laat alles zien in een grote kast. Ja. Alles? Hele bulten? Hele bulten. Het is in kast, dat is het. Okay. En Evgen. Die van het WK. Dat wie de mooiste, wie de meest unieke. En toen was Renate Groenewold inderdaad kampioen en ik wie te redden. En dat wie, ja, zeker op de manier waarop ik dat hier riet, ja, niet te gek. Ja, zuster nog wel eens nooit, dat reed erin trouwens. Kist er nog naar Shin, naar die wedstrijden? Ja. Ik vind dat ik vind ik geen reet hoor. Nee. Nou, die man. Misschien keer bij de marathon komen. Hartstikke leuk. Ja, dat is wel leuk, hè? Ja. Ja, dat ben ik al in roentjes. Nou, de muis nog een keer draaien, de laatste. Ja, dat wil ik nooit ooit, hè? De wieten. Zullen we hier eventjes een soort van. Ja. Oeh. Dit keer al in roet reet erin. Ach. Voorbedachte raden. Ja. Stel nog een leuke vraag voor jezelf. Ik stel nog wel even een vraag, die vind ik zelf wel leuk. Had er nou een zwerver bij die onder doorstiet, hè? Heeft hij nou correct bedacht? Die heeft het betekent nog zelf. Ja. En hij is zo onbelly. Ja. Zou ze hem dan binnenlitten? Nee. Maar wat zit hierachter? Nee. Ik wil gewoon een vraag. Hoe gastvrij ben je dan? Oh, gastvrij. Nou, en behulpzaam. Ja, nou ja, goed. Ik zal die verhaal vertellen. Ik leef midden in de nacht. Zie je een vrouw bij mij op de door te ram. En ik ben net zo heel goed in het donker. En zeker net in de nacht. En, waar wie dit? In wat voor? In mijn huis. Kom maar, dus ik wie ontsliep. Ja, maar we wennen het al in? In Lemmer. Ja, okay. Ja. Ik zou verder niet voor. Ja, maar goed, die vrouw die stuurt. Ja, maar die dacht dat zij in mijn huis wennen. Midden in de nacht op jou roeren. Nou ja, en toen dacht ik, nou, daar komt er echt net iemand. Dit is mijn huis. Ik heb het door heel lief niet. En wat zie je dat voor vrouw dan? Nou ja, zie je wat op. Dus weer een beetje misgang. Maar sindsdien is het. Nee, dan dokter Doorn het Marie. Nou, dat vind ik ook wel. Als het ook een langs komt, dokter Doorn het Marie. Krijg ik dan een bakje. Oké, als verder. Hey, tegen dank. Ja, graag in. De vragen zitten erop. Ja, nou, vond je het leuk? Ja, ik vond het heel leuk. Maar is het over fistics, hoe heet die ding? Fistics? Ja, ik mag wel fistics. Hebben we fistics? Oké, die krijg je erin. Hey, dank je wel.
Mooi. Blijf maar even zitten. Ja, ik blijf lekker zitten. Ja, de minuut is voor de oerval in Ljouwert. En Dick Jansen is de man. Dick niet met die vingers aan, aan de vis, hè? Dat is vreed, hè? Ja, Freed. Die minuut draait. Oké. Ja, wij willen graag een oproep doen voor het nightteam van de meesken die het mij dienen hebben om de oerval op 8 december in 44. We zien hier nog een paar meesken. Ik heb een paar meesken nog een brief gezet. Dus. Ja. Dat is Ale Eidsma van Stroobos. Jacob Abels van Gerkes Kleerster. Piet Schuddeboom, hij is verstoren in Epen, dat weten we, maar virus weten we niet. Willem Stegenga, een van de ontwerpers van de oerval. Hij is naar Rotterdam hier in te ween. De mat er nog familie ha, maar we kunnen hem net vinden. En Jurjen Dreeuws, de inspecteur van politie, hij is verstoren in Oostgeest. Had er een familie te weten, maar we kunnen ze net vinden. Dit is een soort van spoorloos. Ja, haast al. Wat maakt maar die mensen? Nou, wij willen het nightteam graag uitnodigen om u try-out bij te wenen op 26 augustus dit jaar van uw vaststelling. We hebben haast alle oervallers al te voen en deze ontbreken nog. En we zullen zo stomme graag willen dat deze mensen ook bij binnen. En ik nog een paar bewaarders zie ik werk nog, de familieleden ervan. Op uw website kun je vinden waar en hoe dat voor ze ziet je. Ah, ik je nog even trots. Ja, website. Nou, ja, ik je nog even trots. Mij wel. Had ik wel vertellen, toch? Ja. www.deoerval.nl. Daar is dit alle informatie. En we hopen je mij, dit is een hele grote ploeg, met je zitten. Nou, dat we die mensen kunnen evenjeren van de oerval. Ja. Mooi. Hey, Dick Bengel. Ja, er zijn nog een paar plakjes voor een oproep hier voor de minuut. Dan sta je samen tussen de visk of weet ik veel wat voor oren dingen. Stuur dan even een mail naar Nate op vreet@omroepfriesland.nl. Dit wie Nate, om de eiwieke vreet. Nou, dank je. Zullen we even de kleren?